Ja, hallo schat. Maar mij. Wat ik ben? Nou, in een stevige spier verzeld. Dus vertrouw de plakje. Ja, ik wil het jij erop houden. Want de chef weer de tannen, dus ik dacht, ik kom je maar vast heen. Nee, er is net in. Ik ga alleen op het schema, jongen. Er is net in en daar komt ik net in. Komt het nog 4 minuten? Oké, dat is goed. Hey, ik begin vast maar de warming-up. Maar het gauw kom je, hè? Vat ik alcohol ben. Oké, dikke tuut. Hoi, hoi. Yes. Hij komt. Hij komt, hij komt. 4 minuten, hè? Wat kijk je eerst nou? Hé, nou al. Dag schat. Goeie mevrouw. Ah, ze is Martine, hè? Zij heet ik al 74 hier. Nou, dat is echt wat ook in het spieren, net. Zo met mijn net overskreppen. Zij vol vlees gaat net onder de grond. Hé, ik ben overig. En dan mag ik nog beginnen. Ja, maar hij al wel reserveerd. Er stiert je net in op het schema. Oh, maar dat mocht ik net leren. Zo, ik ga 5 kaart. Heb ik van mijn buurvrouw op je gekregen. Zo is toch mij even helpen voor mij opstappen. Nou hoor, zag ik. Maar sure, het zit zo. Mijn broer die bellen krijgt en die vreeg had je nou een plakje vrij weer, want hij is ontraind, voor de Tour de France en dan broekte deze home trainer. Maar als Jo nog net zo lang werkt, hè, dan kan er wel even wachten. Vergeet dat even maar, hè? Ik ben net het kapelen, joh. Nee, ben het mijn zuster, die is weg van het huisje. Kapelen, maar... Ja, hast je dat nog nooit vergeten? Nou, geen wonder, het lijkt midden in een rainbow. Er is nog een oud gedicht van. Kist dat net? In het oude dwalter kapelen, stie al eer is oude zo. Ja, dat gedicht dat ken ik wel. Dat had wel 20 coupletten. Ja. En nou wil Jo je gezellig eerst trainen. Trainer? Oh, dat heb ik net nodig. Ik heb een goede conditie. Ik fiets al tot ik 12 hier. Ik heb in mijn leven heel wat affietst. Ja, dat komt omdat ik zulke minder voeten heb, joh. Fietsen ken ik als de beste, maar dat wint wel net. Nou, als je dan zo goed fietsen kennen, wat doe je dan hier in de gehoorigheid? Nou, dat zeg ik uitlezen. Joh, het zit zat. Ik heb ze nu ook al iets op heel wat plakken west, maar nog nooit in te kapelen. Dus kan ik het paarden net vinden, want ik had totaal geen gevoel van die ochtend. Nou, dan ben het al wel goede fietskaarten te krijgen. Ja, zulke dingen, daar kan ik niks mee verder. Al die lijntjes en streepjes, die zijn ze mij niet. Nee, het moet mij om samen te zitten letterlijk vast zijn verder. Nou, dan ben je hier helemaal op het verkeerde adres. Dit is een sportschool, net een medium. Jo, met een maar gauw naar Hoesta gaan en dan zoek je even op het internet. En hoe kun je ook wel met de bus? Best net Lies, dat is mijn viesten te duur. Wist toch wel wat een kaartje uit de dijk kost het? Nee. €2,50. €2,50! Nou, dat laatst nog zo'n prutters net. Nou, maar wat wil je dan? Ja, dat zit hij zeggen. Als je mij niet thuis even ja was. Ja, even zien. Even zien. Zo, dit is Jaap. Die kan echt praten. Het is een, hoe heet dat echt alweer? Zo'n goosje ding. Nee, een navigatiesysteem. Ja, dat zei ik. Mooi ding, hè? Gaat mij niet het kosten.
kan bij de fietsenwinkel wonen. Doet ik een tube baanplakkers wat kocht. Ik weet het 10.000ste klant. Maar die dingen binnen toch van in een auto? Dit is een netje. Dit is een nieuw model. Die past op elke fiets. Dat is even zeggen, maar het wel even niet stapcontact. Zie wat ik die fine keer. Zorg, Cora. Nora. Als Tojap even vast houdest, dan zal ik zien of ik een god van de stekker vind. Nou, denk er maar om dat je hem net in het verkeerde gaatje stekken. Want ik zie Jap wel eens raar uit de bocht vliegen. En wij erbij. Oh, let dat maar om 10 uur bij. Hoi Scott. Mamai. Het is nou. Nog thuis. Maar zo zit dan maar 4 minuten wezen. Ach, is het Wessa. List die werd er haar op de kop zitten. Nou, hoest je nou ik net te komen, want er is een oud meisje. Van mij dooft ze van je meter. Nee, ze zal op een hond trainen dat er kappelen, dus dat kan wel even dooien. Nee, dat lees ik die letter wel uit. Hé, ik moet nou ophangen. Ik bel die nou wel even. Hé. Is het? Nou even dit apparaatje op een fiets zetten. En dan kijk los. Wat wiebelt dat ding? Nou, eens even zien. Ho even, ik vergeet wat. Het adres van uw bouw moet er nog in. Dat staat in dat boekje. Hoe maakt dat ik alweer? Was dan me even helpen, Cora? Nora. En zakvolle verstaan heb ik er ik net van, hè? Dit is een hele woorden als die ik in de auto heb. Wat is het adres van jouw zuster? Het lege, groene, piepkroetste paard, 18, ter Kapelen. En het telefoonnummer. Nee, dat hoeft er net bij. Zo. Oké. Nou, het zal mij benijden. Nou, mijn hek. Zo. Wat is dit ijsverding? Dat is een kilometerteller. Die moet je eerst even op 0 zetten. Er staan alweer cijfertjes op. Maar hoe krijg ik hem nou op 0? Zo is toch even zien wel een Florida? Nora! Tja, sa. Nou zal ik ook nog gaan. Als ik daar tenminste de gelegenheid hiervan krijg. Oh, hij zult net lezen, hè?